Nou, Mees, je hebt wel een sticker verdiend, hè? Is behoorlijk saai vandaag. Alles, maar dan ook echt alles. Het gaat gewoon traag. Misschien word ik nu wel ziek. Welkom bij een nieuwe weekvlog. Ja, het is vandaag het begin van een nieuwe week. Go! Zo, Jezus. Het sneeuwt en regent tegelijk, oftewel het is nat sneeuw. Goedemorgen, het is zaterdag. Tijd voor een nieuwe weekvlog. Woehoe! Goedemorgen, het is nog steeds morgen. Bijna middag. We gaan nu naar het Sint-Jans Lyceum in Den Bosch. Vorige week was Justin ziek. Vandaag gaan we even kijken. Wel een leuke school, denk ik. We gaan vandaag kijken bij het Sint-Jans Lyceum. Vieze weer. Oh, goed. Moeten we maar even de reet buiten. Die is goed. Nou, Jess, vertel. Deze school was niks, hè? Nee, deze was niet zo leuk. Jay, wat vond jij van deze school? Goed. Het is wel een leuke school, maar niet, niks voor onze kleine mensen. Wat jij aan het eten bent? Jij. Wat is dat? Het ziet er wel heel gezond uit. Serena is heel even naar de IKEA en ik zit dan met de rest allemaal thuis. Dylan is lekker aan zijn huiswerk bezig. Nou ja, lekker. Hij moet zijn huiswerk maken. En Mason die heeft geen huiswerk, dus dan gaan wij gewoon even spelen. Nou, Mason wil heel graag zijn Beyblade laten zien. We doen een paar leuke shotjes maken. Slow-mo. Is my Beyblade. Nou, dit doen wij op een zaterdag. Het is al avond. Serena is naar de IKEA. Ik moest even iets terugbrengen, maar het was kei druk. En we gaan even KFC eten voor de verandering. Toch, Mees? Mees, je weet niet wat KFC is. KFC, laat het zien. Laat me zien, KFC. Tada. Goed. Hey, jullie. We gaan kip eten. Hey meneer Klaas, arts, hey, kom. Wie is dat? Jij. Nou, bijna drie kwartier uur later, nee een uur later zijn we buiten. Kom. Jongens, we gaan geen KFC meer eten, want ze worden er helemaal gek van. Kom jongens, dus jullie zien ze vliegen? Kippen kunnen niet vliegen, kom. Hey. Hey. Oh. De uitslag. Film je mij? Ik film je niet. Kijk maar. Ja, nu wel. Hoi. Hoi. Ik ben er ook bij. Jij. Ik heb een mooie tattoo hier. En ook hier op mijn arm. Ergens. Aan deze. Zo. En ik zit hier ook bij deze vlog. Ja. En we gaan de uitslag bekijken van... Wie... is de mol. Hoe? Yes! Ja! 576 punten bespaard! Nou, dat die worden verdubbeld daar vast. Die heeft natuurlijk alles op Rick Paul. Nee! Vogel! 531. Oh, zo fijn dit. Yes! Ja!
Heb je nog meer, Justin? Oh, nee. Nou, Dennis! Pas op, pas op, pas op. Had jij punten? Oh, nee. Ze gaat eruit. Ja, als je ik voel het. Lekker op weg. Nee, Niels gaat eruit van nee. Nee. Jawel. Nee. Mag niet mij filmen als Niels eruit gaat. Ik ga schoppen, hoor. Justin, ik zou aan de kant gaan. Doe weg. Doei. Die heeft hij altijd uit. Zeg jammer dat hij eruit gaat. Oh. Ja. Nee! Ja, die gaat er een los. Yay! Ja, die gaat ook los. Ja, ja, ja. I'm happy. Die is happy. Ik ga los. Heb jij ook Robert, Jaden? Huh? Laat je ook Robert? Ja, heel veel. Heel veel. Oh, die gaat ook los. Voor iedereen die dacht dat Robert de Mol was, jammer dan. Nou, goedemorgen, het is vandaag zondag. Hele drukke dag, want meester gaat zwemmen en het is kijkles. Maar het is 9:15 en ik heb lopen krabben, maar het ijs zit er zo dik op dat je het er gewoon bijna niet meer op kan krijgen. En dan moet je een beetje zien van, dan ben je allemaal aan het opzitten. En daarna, ja, dan moet ik naar Vught toe. Ja, ik moet dat zeggen. Ja, wij gaan zwemmen. En ik ga heel goed kijken hoe meester het doet, want volgens mij doet hij het super. Alleen moet ik goed zeggen. Ja, hallo, wanneer mag hij nou naar de volgende? Ja, nee, maar soms moet je wel even de docent een beetje aansporen. Doen ze bij mij ook. Ja, hoe is het met mijn kindje? Ja, goed. Die moet dat verbeteren. Nou, dat moet mijn zwemles ook. Dus, ga eens even goed opletten en dan ga ik het zeggen. En misschien mag je wel door. Ik ga nooit door. Jawel. Nee. Jawel. Nee. Dit doen we iedere zondag. Nee. Jawel. Nee. Nou, Mees, je hebt wel een sticker verdiend, hè? Nee. Jawel. Nee. Kijk, weet je waar die sticker voor is, die andere? Dat je bijna een sticker hebt. Die andere, andersom. Welke? Andersom. Hier. Daar. Dat betekent dat je bijna al je vierde sticker hebt. Goedemiddag. We zitten hier nu heel even rustig op de bank. Ze hebben dus vandaag, hij heeft vaak zijn eerste wedstrijd. En Java is dat de vierde of zo bijzet. Het is wel weer zo'n hele dag. En ja, dat hoort er allemaal bij. Goeiedag, we hebben deze meneer opgehaald. Hey. Even kijken, die meneer die heb ik al, had ik al. En die mevrouw had ik ook al. We gaan naar Vught toe en we hebben een danswedstrijd. Ja, we zullen zien, hè? 3! Ik heb hier eigenlijk een heel groot plekje. Toen. Ik kan er zo geen linten. Is er binnen? Welterusten mensen. Welterusten mensen. Goedemorgen, leuk dat je weer kijkt. Ja, het is vandaag maandagochtend. Het is koud buiten, zoals iedereen het ook aanvoelt. Maar ja, het is volgende week, of deze week volgens mij alweer 11 graden of zo. Dat is wel heel raar, heel zacht.
Ja, Jane gaat zijn nieuwskring houden over kipnuggets. Ja, die zijn op. Op en op, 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 op. Oh, Mason. Hoi. Hey, mensen. Doe maar boven je bord. Wat heb jij gemaakt vandaag op de bezem? Een havermoutkoekje. Een havermoutkoekje. Laat zien, hoe ziet die eruit? Oeh, details en al. Het stinkt wel. Ja, maar heb je ook al geproefd? Nee. Zo, doe maar eens een hapje proeven. Is het niet lekker? Je hebt het gemaakt. Ik vind het wel knap dat je het eet. Nee, is het niet lekker? Ja, laat maar liggen dan. Het is een beetje taai. Een beetje, hij moet toch nog verder in de oven? Het was geen tijd voor. Dan snap ik dat het niet zo lekker is. Oh, jammer. Sprintje. Nee, schiet dan. Ja. Kom, Mason! Goedemorgen, het is dinsdag. Ik zit in de auto. Dat komt omdat ik heb boodschappen gedaan. Kinderen naar school gebracht. Dan ga ik heel eventjes mijn les voorbereiden. Kijken of ik eindelijk mijn kast kan opruimen. Eindelijk. En als het niet lukt vandaag, doen we het gewoon volgende week weer proberen. Iedere week probeer ik mijn kast op te ruimen. Of mijn kast. Onze kast. Omdat er gewoon heel veel oude kleren in zitten. Ook echt kleren die ik ook gewoon echt misschien al 3 jaar niet gedragen heb. Ja, die ga ik gewoon wegdoen. Echt, ik zit nog steeds in de auto, maar ondertussen wel een stukje verder. Ik ben echt iedereen aan het afbellen. Verwarmingsmonteur, de filtermonteur, de auto. Wat nog meer? Oh ja, Wilhelmina. In ieder geval voor zijn shirtjes, Macron. Gewoon een en al geregeld vandaag. Maakt niet uit. Zo doe je je zaakjes wel. Even overal achteraan gaan. Dat moet gewoon af en toe. Dan als, je kan niet altijd lang blijven wachten. Toch of niet, mensen? Kom op. Nou, we bellen gewoon even. En dan ben ik nog even de garage in. En dan kijken hoe het daarmee is. Nee. Die moet je even. Dus voor Mason's t-shirt. En de Serena heeft zelf pannenkoek gemaakt. Ja, niet zomaar. Wel voor havermout. Havermout. Ik weet niet of het te eten is vast wel. Maar het heeft een keer geprobeerd. Wat doe je nou? Nou, kijk. Dit is jouw creatie. Is het lekker? Nee, deze mag ik opeten. Is dat goed gelukt? Even snel wat eten. En dan denk ik even een t-shirt halen van Mason. En dan, ik heb al heel veel dingen lopen regen vandaag. Dus. Nou, mensen, ik heb hem opgehaald, het shirtje van Mason. Wat ik dus zei, ik ging dus naar de Macron Store in Den Bosch. Om het shirtje te halen van Mason. Het was echt gewoon... Ja, kleinste tomaat, hè? Oké, hop. En alsjeblieft. Ik zei, dat was het. Ja. Nee, ik hoefde dus niks te betalen. Dat zit dan natuurlijk allemaal in de contributie, was ik even vergeten. Maar ja, goed, dus wel even. Denk je, oké. Tada. Dan moet je even passen natuurlijk, want anders weet ik niet zeker of hij wel goed is. Zo, net klaar met het werken. Ja, gisteren was mijn vader dus 3 jaar overleden. En ik dacht dus serieus dat het woensdag 6 februari zou zijn, 4-2-2016 was het. Ik ga het niet meer vergeten. Ik riep ook gelijk heel hard sorry. Ik kwam dus pas achter om 5 uur in de middag. Echt verrot. Ja, Serena die zei tegen mij, voel me echt gelijk rot. En dan moet ik wel zeggen, vandaag heb ik er wel echt moeite mee. Ja, weet je, dit is als de dag van gisteren. Dus ja, ik merk gewoon dat het wel wat met me doet. En dat is eigenlijk vrij logisch. Ja, dus ik denk dat ik meer dat morgen verder alles eruit, maar ik denk dat het vandaag wel een beetje is. Well, maar goed. Goedemorgen mensen, het is woensdag.
Ja, weer, we hebben pannenkoeken gebakken net. Ik ben net klaar ook met lesgeven. Eigenlijk gewoon mee, ja, zoals bij iedereen, je hebt een soort vaste routine van de week. Dat je dan even gewoon je vaste dingetjes doet. Ja, omdat iedere week te filmen is natuurlijk een beetje saai voor jullie. Ja, ik heb zo meteen een meeting. Yo, een hele korte meeting. Ze is ziek, dus ik kan verder niks doen. Dus wordt weer verplaatst. Niks aan te doen, maar misschien vergeten even je afspraak na te bellen of wat dan ook. Cheers! Dat kan gebeuren. Vanuit de biepwerk is toch best fijn. Daar ben ik achter gekomen. Lekker rust, ik word niet afgeleid. En ik ga het wifi. Nergens vertraging of wat dan ook is. Joep. Oh, dankjewel. Zo, klaar met werken. Ja, zo goed als. Ik heb wel flink door kunnen werken. Maar serieus, wel echt een aanrader. Als je gewoon even gewoon geen stress of zo wil of nergens van afgeleid, ga gewoon naar de biep. Het is allemaal gratis van de gemeente. Ga daar naartoe. Het werkt zeker. Ja, ik was al een half uur eerder klaar dan gepland. Dus heb ik in het half uurtje even gewoon mijn vlogs lopen editen. Seven. 2, 2, 1, 1. Nog een keer. Het is vandaag donderdag en ik heb vandaag niet veel vlog omdat ik natuurlijk weer veel werk vandaag. Ja, het is behoorlijk saai vandaag. Echt gewoon dat alles gaat langzaam. Alles, maar dan ook echt alles. Bijna slow motion. Het gaat gewoon traag en ik weet niet, misschien word ik nu wel ziek. Dit was donderdag en we gaan nu over naar vrijdag. Het is vandaag vrijdag en ik heb de hele dag alweer gewerkt. Dus ja, ik vlog dan even een klein stukje nog voordat het einde van de week is. Morgen dus meestens is de wedstrijd. Daar heb ik echt super veel zin in. Het is 2 uur. En de kinderen komen zo thuis. Meestal heeft het kinderfeestje. Dus die zie ik vanavond pas niet eigenlijk. Want ik moet de training overnemen. Ik moet echt vandaag gewoon van 3 tot 8:30 lesgeven. Maakt niet uit. Om daar te eten, banaantjes meenemen. Anders hou ik het erg niet vol. Dat is echt lang, hè? 3 tot 8:30. Mijn laatste dag van de week is dus vrij pittig vandaag. Dus ik ben vanavond ook echt kapot. Ik moet echt veel doen. Ik heb de hele dag al gewerkt. Dat was dan gewoon achter het bureau. En nu mag ik gewoon alles lekker zo wibbelen. Mag alles gewoon lekker gaan bewegen. Dus mag ik alles wat ik vanmorgen heb opgekropt, mag ik er vanavond uitgooien. Of vanavond, over een uur. Dus, wish me luck. Het is afgelopen met vrijdag. Tot volgende week. En goed dat je hebt gekeken. Ga je vallen? Kijk, oh jezus. Maar wel hard, vorige keer was het de andere kant. Yoga aan het doen? Yoga? Ontspanles. Heb je ontspanles gehad?